Goeiedag iedereen op de parking hier van Vogelwaard. Ik ga nu terug vertrekken naar Hulst, maar nog even, ook in de kijker hier. Vele auto's en zo, maar op het gebied van deelvervoer, dus deelmobiliteit, de deelfietsen. Opnieuw het belang dus dat men hier ook de mogelijkheid kan krijgen om die fietsen te zetten. Zowel voor het vertrek als de retour. Nee, ik zeg, als gewoond in andere zones van Hulst kan het dan wel. Hier nog niet. Wel het belang dus dat die fiets in alle regio's kan gebruikt worden. De fietsroute via Terholen is de meest rustigste. Je kan ook naar de andere kant. Via de N290, maar bon, hier heb je wel het aangename parcours.
Zo hier de N290, dus de
toevallige overgangspunt en dan terug de polders. Ja, dat is ook de meest gebruikte route feitelijk vanuit Vogelwaarde. Dus hier moet je niet binnen in Tergolen, kan ook de linkerkant binnen door Tergolen dorp, maar dat is wel nog een stuk korter. Hè.
Zo hier terug de N290 en zo dadelijk aankomst Hulst. Zo beste mensen, welkom in Hulst. Dus hier aan de rechterkant het bord Hulst. Ja, even verder. Bij dichte mist. Dus hier aan de rechterkant.
dat is het dus feitelijk via deze route Vogelwaarde-Hulst. Dus een polderroute, ja, bijzonder ontspannend, wordt ook vaak op de avond gebruikt, dat je dus totaal niets ziet. Ga via de Grote Markt, is ook nog even interessant voor de Street View, met bestemming winkelcentrum Stationsplein. Natuurlijk is het Michel Stadspad iets korter, maar bon, voor de Street View ook wel even nog leuk deze locatie. Zo de locatie van de E-Hulst hier, linkerkant. Is ook iets die regelmatig verhuist hier in de stad. Hè. Aankomst Havenfort Parking, het centrale punt hier. Een interessante locatie, ook als je komt uit Vlaanderen. Heb je dus feitelijk hier direct het winkelcentrum linkerkant en de rechterkant de binnenstad. Ja, de
bekende deelfietsen. Maar nog even kort van die deelfietsen. Ik vind persoonlijk dat ze hier staan, we hadden zoveel jaren geen fietsen, dat er toch moet een inspanning komen om die fietsen toch ook op andere locaties te kunnen afzetten. Dat is maar logisch. Dus ik kan hier vertrekken naar België of de andere kant hierop naar Perkpolder. Maar al de zones die ertussen zijn, het is toch wel een feit. Het zou toch wel praktischer zijn als je ze ook kunt afzetten in Vogelwaard en Kloosterzande bijvoorbeeld. En ook voor je vertrek dan vandaar rechtstreeks naar de Belgische grens moet je dus geen tussenhalte voorzien met een taxi en zo verder.